Hallo, ik stink. En daar hebben we Bassie ook weer. Hallo kijkers thuis, dit is een kutboot. En ik ben de slechtste weerman van de TV. Hij is gewoon gek hoor. Ah, daar komt hij. Oh, ik wil een foto van Piet Paulusma. En wat vinden jullie van mij? Je stinkt. Helemaal gelijk heb je dan. Ik ben niet intelligent, nee. Het lijkt wel zo, maar het is niet zo. Ik ben niet intelligent. Fuck you!